Yes, mensen van het goede leven, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Zoals jullie kunnen zien is het nog ochtend. De dames liggen nog op bed. Ik ben vandaag een beetje vroeg wakker geworden weer. We gaan even boven kijken. Gisteren was het storm en ik redde niks. Van, ja, misschien wist jij het wel, maar ik volg geen nieuws, ik kijk geen nieuws, ik lees geen nieuws. Dus ik kom het eigenlijk nooit te weten, pas als het zover is. Dus we hebben snel de plantjes buiten gezet en de was. Hier ligt draakje nummer 1. Deze draak is al wakker. Heb jij mijn badjas op haar gelegd? Ja. Mag ik die hebben? Waarom? Dat wil ik eigenlijk aandoen. Mag je mij die badjas even aan? Waarom, wanneer heb je die erop gelegd dan? Nu net. Matje. Dan zat het koud. Niet doen. Oeh. Bijna te blote tutumeerd. Deze kan wel binnen blijven trouwens. De rest gaat weer naar buiten. Kijk hoe zijn moeder deze begint te groeien. Over een tijdje wordt deze steeds voller, want ik knip hem dus op een speciale manier. Dit ding ga ik eens terugbrengen, want die werkt dus totaal niet. Kijk, dat zijn de rest van de baby's. Ja, hier doet Manuela dus vogelzaad in. Ik heb alle vogeltjes en omdat je hier dus afgeplakt met folie kunnen wij hier doorheen kijken en dan zie je ze hier allemaal zitten zo. Krachtpatser, dat is een bishopkul. Wajo. Ja, de laatste. Ik ga even mijn eten klaarmaken. Vandaag ga ik werken, sportschool, eten meenemen, eten klaarmaken. Manuela gaat ook weer de hele dag werken waar ze gisteren was. Daarvoor gaat ze waarschijnlijk even de vlog bewerken. Dat wil zeggen, let's go. Dus mij zul je vrijwel niet zien vandaag in de vlog. Pas. Niet bijten meer. Ik ga vandaag wat nieuws proberen en dat is, ik ga nu beginnen met fruit. Oké, kijk jongens. Echt zo leuk. Wij vinden het dus heel erg leuk om vogelzaad neer te leggen. En dat is echt zo leuk. Ik baal ik dus wel een beetje van. Ik moet allemaal weg. Nou, ik hoef vandaag niet heel lang te werken. Of in ieder geval, ik heb rare tijden. Ik werk tot 12:30. Van 5 tot 6. En dan van 7 tot 9. Maar dit heb ik eigenlijk alleen mee van de ochtend. Dat is misschien wel een beetje veel. Maar het is eigenlijk alleen maar fruit. Fruit, groente, fruit, noten. Oh. Ben ik kapot? Soms op zo'n moment ben je in één keer helemaal kapot, geen energie. Ik heb een spierpijn. Maar goed, ik ben wel klaar met werken. Ik heb nu even pauze tot 4:15. Dan ga ik even een uurtje boksen en dan 2 uur nog even fitnessbegeleiding doen. Maar eigenlijk moet ik het huis opruimen. Het is een zooitje. Eten maken. En ik heb helemaal geen zin. Ik ben moe, ik ben leeg. Ik ben. Ja, ik heb over anderhalve week vakantie. Dus ik moet even volhouden. Dan kan ik eventjes opladen. En dat geeft me wel zoveel van kracht. Dus ik heb nu besloten om even een bakje koffie te gaan halen. Want ik moet dus ook nog echt zeker 6 video's bewerken. Dus in mijn hoofd zit best vol, weet je wel. Ken je dat? Zeg maar dat je er allemaal dingen nog moet doen. En dan raak je een soort van in de stress. Dus het beste om dan te doen is gewoon om een lijst te maken van dingen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 20, 30, 80, maakt niet uit hoeveel te zijn. En dan gewoon te gaan beginnen met één ding. Ik kan niet alles tegelijk. Maar als je te veel dingen tegelijk wilt doen, dan doe je uiteindelijk net niks. Dus dat ga ik gewoon nu doen. Dus eerst wat ik nu ga doen is even iets slapen. Nee, dat doe ik nooit. Ik slaap nooit 's middags, want dan word ik altijd echt heel boos wakker. Ik vraag me nu 2 dingen af. 1, of ik weinig energie heb omdat ik hard heb getraind. 2, is het omdat ik gisteren slecht heb gegeten eigenlijk. En 3, omdat ik slecht heb geslapen. Al een paar dagen door de hitte, de muggen en de onweer. Of 4, omdat ik te weinig ijzer binnen heb gekregen. Pff, maar ik heb er echt helemaal geen zin in. Ik heb er echt helemaal nergens in. Maar ja, ik zou het dan een soort mindset ook zijn. Want ik kan gewoon opstaan. Het is niet zo dat ik niet kan opstaan. Dus ik kan gewoon opstaan. Dus het is een soort mindset. John,
Let's go. Zie dat? Je komt al, maar je moet het aanmakken. Aanmakken. Kom op. Kom. Kom op. Angle. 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 Unstoppable. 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 I'm strong, healthy, happy, and full of energy. I am strong, happy, healthy, and full of energy. Come on! Kijk dan, let's go. Lekker een beetje groens erbij. Wat het voordeel dus is van haring, vitamine D, omega 3. En er zitten gewoon belangrijke mineralen in. Hier komt een screenshot. Er zit ook een nadeel aan, je krijgt er wel stinkscheetjes op. Wat vind ik een mooie quote? Een mooie quote vind ik. Als je nu geen tijd maakt voor je gezondheid, moet je later tijd maken voor je ziekte. Wat bedoel ik ermee? Als je nu niet aan jezelf gaat werken, als je nu niet gezond gaat leven, komt er vanzelf een tijd in je leven, als je later ouder bent, dat het slecht een beetje gaat. En dan moet je alsnog gaan sporten, moet je alsnog beter gaan eten, of je moet een operatie gaan doen. Stel je voor, je hebt heel veel overgewicht en je gaat geen tijd maken voor je gezondheid. Dus je gaat niet eraan werken om minder te eten, anders te eten, beter te eten, meer te sporten, gezonder te leven. Ja, dan moet je later misschien wel een maagverkleining of een operatie. Of je zit aan de pillen. Of je krijgt last van je knieën, last van je onderrug. Gaan we depressief. Er kunnen heel veel symptomen komen, kunnen daarbij gaan komen. En geloof mij, dat wil je niet. Iedereen wil gewoon zo lang mogelijk leven en zo gezond mogelijk leven. En zo lang mogelijk op een zo goed mogelijke manier. Ik was even vergeten dat ik maandag vrij was. Er is echt een opluchting in mijn hoofd, jongen. Dan doe ik even alleen morgen nog even. Maandag ben je vrij inderdaad, ja. Want dan ben jij jarig. Maar in ieder geval, mijn koffie is binnen. Manuela heeft nu pauze, dus ik was even met mijn babyhond aan het... was even met mijn schatje aan het telefoneren. Ga ik even kijken wat ze heeft bewerkt. Ze heeft dus de vlog bewerkt, de eerste twee. Dan moet ik ze even checken. Aangezien ik natuurlijk de pro ben. Wat eet je? Een gevulde pap. Oké, lekker. Oké, ik ben net bezig geweest met het editen van die vlog. En de eerste is af, dus ik heb de eerste gekeken. En ik moet heel eerlijk zeggen, ik ga het gewoon eerlijk bekennen. Hey, jongens, ik vind het echt leuk, man. Ik vind het echt blij. Ik krijg er gewoon volop energie van. Omdat ik eindelijk gewoon weer heb besloten om iets te doen wat ik gewoon heel lang heb gedaan. En gewoon iets te doen wat ik weer leuk vind. En daar krijg je gewoon energie en kracht voor. Ik heb gewoon nu weer volop energie. Maar het is alweer tijd om te eten. Dus wat gaan we doen? Ik ga even mijn 6 eieren bakken. Want ik heb vandaag nog geen eieren op. Het is... Oei, kijk, ik zat in één keer al een peterselie random op de grond hier. Wat ook lekker is en aanraden zijn gedroogde vijgen. Of even wat dadels. En voor de mensen die niet weten wat dadels zijn. Kijk. Ze zijn ook echt super, super zoet. Er zit alleen wel een pit in, dus die pit haal je er dan uit. Je hebt eigenlijk een hele rare structuur over, maar dit is gewoon nog zoeter dan snoep. Dus heb je een zoetverslaving, ga dan over op dadels of bijvoorbeeld gedroogde vijgen. En geloof mij, die zijn echt zoet. Ik ga het nog één keertje zeggen. Gebruik dus nooit een pan met een anti-aanbaklaag van PFAS, Teflon. Er zitten chemicaliën in die nooit tot bijna niet meer lichaam uitgaan. Maar ja, alles komt met de tijd. We laten gewoon een hoop dingen zien. We laten gewoon een hoop reële dingen zien. Ook bijvoorbeeld dat het gewoon zoortje is. Als we ruzie hebben, als we blij zijn, als we vrolijk zijn, als we niet vrolijk zijn. Het leven bestaat uit leren, geven, nemen en elkaar gewoon leren. Dus ook wij zijn niet perfect. En dan gaat het nogmaals dus helemaal totaal niet om. Het gaat erom leven maar één keer. Ik probeer gewoon het beste ervan te maken. Snel verslinden je een ui door midden snijden. Kijk eens een mooi pannetje. Ik heb er nog een beetje tomaten gegooid. Gewoon nog een beetje rijst in. Bakken we gewoon mee. Het zijn letterlijk één koolhydraten vandaag. Oké, wat ga ik erin doen? Nigella zaad. Zout heb ik er al in. Peper. En cayennepeper ook. Werkt tegen radicalen van buitenaf. En goed voor de weerstand. In principe heb ik nu niet echt mega honger ofzo. Belangrijke quote om nog even te zeggen. Als je denkt van, ik vind het allemaal niet lekker. Belangrijk is, eet wat je nodig hebt en niet wat je wilt. Want zoals jullie gisteren hebben gezien, ga je één keer aan de nacho chips. Zit je daarna gelijk aan de patat s'avonds. Daarna is je een ijsje en een ditje en een datje. Ik denk dus niet dat ik er dik van word, ik kan het gewoon hebben. Daar gaat het niet om. Wat nou weer?
weer iemand is nat. Vlog nummer 2 is al klaar. Ik zie de foamrollen liggen. En ik heb zo'n vermoeden dat Naomi Manuela daar vanochtend mee bezig is geweest. En dat ze het niet lekker vond. Dus heb ik een tip. Als je hem heeft gebruikt. Kijk, de meeste mensen gebruiken hem op de grond. Maar eigenlijk kan je hem ook gewoon tegen de muur aan gebruiken. Waarom? Je kunt zelf nu iets minder kracht zetten. Als je hem op de grond doet, leun je dus eigenlijk met je hele wicht erop. En nu kan je er eigenlijk tegenaan drukken, omdat je hem dus tegen de muur aan houdt. En dan kun je zelf bepalen hoe hard je drukt. Ik ga eerlijk zijn. Ik heb gewoon net letterlijk koek gekocht. Deze is zo lekker. Niet normaal, maar ik ben echt moe. En nu heb ik energie. En dan merk je dat ik emotioneel zwakker ben. Maar ik had vandaag dus 3:30 voor het laatst gegeten die eieren. Met rijst en zo. En daarna heb ik eigenlijk niet meer gegeten. Want ik had dus vergeten dat mijn fiets leeg was, mijn accu. En ik wou eigenlijk eerst naar huis fietsen om dan even te koken. Maar ik moest eigenlijk alweer bij een andere sportschool werken, dus ik had geen tijd. Toen heb ik eigenlijk niet gegeten. Maar ik was echt moe, man. En toen ben ik naar de supermarkt gegaan en heb ik koek gehaald. Ik heb mezelf gewoon omgepraat, echt. Ik ga het niet om liegen, ik heb mezelf van omgepraat. Ik heb het gewoon dezelfde keuze gemaakt. Terwijl ik dacht van, ik kan gewoon wachten en dan eet ik thuis maar straks zo meteen wat ik wil. Maakt niet uit. Of het nou 80 bananen zijn, 10 eieren, weet ik veel wat. Dadels. Maar toch besloten om die koek gewoon te kopen en op je mond ook gewoon te doen. Alles is een keuze. Alles is een keuze. En nu denk ik weer van, ja, het had eigenlijk helemaal niet gehoeven. Maar toch doe je het. Maar ik dacht, ik ga het gewoon filmen. Want ik wil het gewoon allemaal later ook gewoon terugzien. En denk van, ja, toen was ik zwak. En waarom was ik toen zwak? Wat kunnen we ervan leren? Nou, wij zitten dus avond. Dag zit er weer op. Ik ben heel even serie aan het kijken. Ik vind dit echt een toppe serie. Daar heb ik echt al 6 keer gekeken. Maar dat doet er even niet toe. Het is al laat, ik ga sowieso lekker zo slapen. Dus John, kom je ook? Woehoe! Kom je slapen? Zeker. Oké, nou hij komt ook zo. Bedankt voor het kijken. Vergeet ons niet te volgen op Instagram, TikTok, YouTube, etcetera. En bedankt voor alles en ik zie jullie snel weer. Slaap lekker.